de Amateurvoetbal Podcast. We gaan beginnen, aflevering 9 alweer van Amateurpotje. Leuk dat je luistert. Ik ben natuurlijk Paul Krabbe, Gerard Bos, Rikardesh en vandaag speciale gast Dennis Demmers. Goeiedag Dennis. Goedemiddag. Goedemiddag, goedenavond. Ik weet niet wanneer mensen luisteren naar deze podcast. Wat doe je eigenlijk op dit moment precies? Wat doe ik precies? Ja. Veel. Vooral voetbal kijken eigenlijk. Wedstrijden kijken, volgen. En dat is op dit moment een beetje de business, zeg maar. Maar in interlandperiode is dan bij het Nederlands elftal betrokken. Ja, volledig in dienst bij de KNVB. En zijdelings nog wat te maken met het amateurvoetbal? Want je leidt ook nog amateurtrainers op. Ja, ik ben, geef ze bijscholing. Ja, ik ben al lang in dienst. 2018 volgens mij ben ik in dienst gegaan na de belofte van Twente. Toen ben ik eigenlijk als... Ja, toen was het nog de naam hoofddocent topopleidingen. Dat is een mooi lang woord voor spelletjes, heb ik me laten vertellen. Ja, en zodoende ben ik daar binnen een beetje richting het Nederlands elftal gegaan. Ook eigenlijk toen al, toen Ronald Koeman kwam. Ja, dus dat is helemaal doorgegroeid van docent. Ik luister jullie podcast natuurlijk. Ik vind het trouwens geweldig dat jullie dat doen. Ook voor het lagere amateurniveau. Maar toen hebben jullie het er nog over gehad van wat ik ongeveer deed zo. Dat klopte niet helemaal, maar nu ben ik een klein beetje vergeten wat het nou was. Dat vind ik zo jammer. Nou. Dat is mooi om even te noemen. Hè? Maar, dus dat is de ene kant. En de andere kant is, ja, we proberen toch amateurtrainers die, dat weet vanuit de opleiding ook, die eigenlijk niet de tijd hebben of de zin meer hebben om een opleiding te volgen, om die bij elkaar te brengen en met elkaar te laten sparren. Want volgens mij hoeven we niets meer uit te vinden. Is er echt zo gigantisch veel dat als je elkaar steunt en zegt van oké, ik geef openheid van zaken, dit is mijn werkwijze. Ja, dan krijg je gewoon documenten waarvan je zegt van wow, ik wist niet dat dit bestond. Mooi, ik vind dat mooi en dat vind ik niet mooi en dat gebruiken. Dat proberen we een beetje ja, met trainers van alle niveaus, zowel senioren, hoofdtrainers, hoogst amateurniveau, assistenttrainers. Maar we hebben nu ook wat uit het top jeugdvoetbal. Allemaal bij elkaar en iedereen heeft een andere rugzak mee. Want de persoon zelf staat eigenlijk overal bovenaan. En dat is bij ons ook zo. Dus dat doe je via je eigen bedrijf samen met Roland ter Berge. Voetbal Improve heet dat, hè? Voetbal Voetbal Two Improve. Ja, heel goed. Nee, ik heb twee keer meegedaan bij jullie. Nee, dat was niet foutje. Nee, okay. Maar ik kom er misschien wel op. Voetbal Two Improve. Ik heb twee keer meegedaan bij jullie. Ik vond het echt wel leerzaam. En net wat jij zegt, van je komt diverse trainers bij tegen. En dat is op zich al leuk. En ja, avondscholing gaat van onder andere Marcel Groningen. Maar jullie hebben nu binnenkort ook een keer Laurens Knipperborg, geloof ik, als gastdocent. Ja. Ik zie, ik zit wel eens bij hen op de site te kijken. En dan denk ik, ja, ach, ik zou het eigenlijk ook nog wel willen op mijn leeftijd. En ik denk dat ik ook nog wel een keer in zo'n seminar, of hoe noem je het... Hoeveel punten heb je nog nodig dan, Paul? Wil bijwonen. Ik heb nog wel een paar punten nodig, want ik laat mijn licentie wel intact in geldig. Ja, ik heb er nog drie tot september 2025 nodig. Leuk dat je er bent, Dennis. Ja. Wie wil beginnen? Jij wil beginnen met het nieuws, hè, Gerard, want dat heb je aangevraagd in viervoud. Dat doe ik bewust, want normaal gesproken spreken we voor, maar daar kwam geen ene malle moer van terecht. Dus als ik nu mijn beurt voorbij laat gaan, dan ben ik een soort van vijfde wiel aan de wagen. En alles wat ik dan nog wilde vertellen is al gezegd. Daarom begin ik. Wat mij opgevallen is, want met dat rondje zijn we bezig, hè Bert? Ja, daar zijn we mee bezig. Nou, ik heb een aantal grote verrassingen gezien in het bekertoernooi, in de eerste knock-out ronde. Ik noem maar eventjes willekeurig, een aantal. Delden wint van Winterswijk, waarbij Delden een aantal mensen van het tweede elftal had opgesteld. Die speelden reserve, achtste klas geloof ik. En Winterswijk verloor daarvan. Zandstra was ook niet blij. Ja, die spelen deze week tegen Heracles, toch? Ja, dat is precies. Dat Winterswijk. Okay. Precies, misschien waren ze met het hoofd daar. Jij had ook nog een mening over zijn reactie naar de tijd. Ja, die was dramatisch in de krant. Ik had er zover een mening over. Ik ken Erik een beetje. De reactie van Erik Zandstra. Ja. Erik, die was niet goed, zeer toch? Zeer gewaardeerde collega. Nee, hij ging te ver. Ja. Hij ging te ver in zijn reactie. Vindt hij trouwens zelf ook. Vroomshoopse Boys, die wint met 5-1 overtuigend van SVZW, de oude club van Dennis en ook van Bert Verlosser. Heeft de jeugd en Paul, en Paul ook. Oh, ik vergeet natuurlijk Paul. Maar, hij begon er wat sneu te kijken. Ja, Paul, ook Paul is een oude club. Maar, nou, nu ga ik daar ook verder. Weer wat van zeggen, Gerard. Zeker, Paul. SVZW had de week ervoor tegen Neo
allebei ploegen een geweldige wedstrijd gespeeld. Ja, en toen? Ik heb verschillende mensen gesproken die er waren geweest en die zeiden... het is de beste wedstrijd die ik in het amateurvoetbal dit seizoen gezien heb. Oké, dat kan. En dan, een week later, gaan beide ploegen in de beker onderuit. En wat wil je daarmee zeggen? Tegen lagere clubs. En wat wil je daarmee zeggen? Nou, dat de ene week is het top en de andere week is het gewoon soms... flop. Maar je mag als Neo toch niet van een derde klasse Ruurlo verliezen. Want dat is de volgende opvallende uitslag die ik ben tegengekomen. Dat mag toch niet gebeuren? Want toen ik hier naartoe reed, had ik de voormalige TC van hoofd TC van Neo aan de telefoon. En ze zijn niet blij. Ze zijn niet blij bij Neo dat ze van Ruurlo verliezen. Hebben verloren. Bikwik 28, die schijnt 49 penalties nodig gehad te hebben om van Go Ahead Kampen 2 te winnen. Opvallend. Vassen. Wint met 6-2 van Enter. Maar is Bikwik is toch uitgeschakeld? Sorry? Bikwik is uitgeschakeld. Ja, sorry. Go Ahead Kampen won. Met, wat zei ik dan? Ja, je zei dat Bikwik door was. Ja, maar als ik dat zei, bedoel ik het andersom. Oké. Okay. Dus SVZW is ook door. Vassen. Nee, in dit geval bedoel ik dat. Oké. Okay. Wordt wel vaak onderbroken trouwens. Maar Vassen... het is ook zo gauw, hoort dus weer. Nou, daar hebben we anders nooit last van. Vassen wint met 6-2 van Enter. Los van het feit dat me dat heel erg pijn doet, viel me dat ook op. Nou, ik kan het rijtje wel afgaan. Juventa wint van Oranje Nassau, wat ik een opvallende uitslag vind. Pax DVC is buiten onze regio, maar Pax wint van als derde klasser wint van een eerste klasser. De vrije val, dat is even een ander punt wat me opgevallen is. De vrije val, zo mag ik het noemen, denk ik, van Genemuiden. Ja. Genemuiden begon voortvarend aan deze competitie. En hebben de laatste 6 wedstrijden, heb ik even nagezocht, 1 punt gehaald. Opvallend. Kan komen, Gerard. No. Tweede jaar in de derde divisie. Dat tweede jaar altijd een stuk moeilijker is. Dat de verwachtingen gigantisch hoog waren voor dit seizoen. En dat als het tegen zit, dan zit het ook echt tegen. En dan valt het op een gegeven moment steeds verder naar beneden. Ik denk dat het probleem bij Genemuiden ook wel is dat de selectie, de eerste 13 zijn wel heel erg te smal. Ja, dat de selectie uiteindelijk te smal is als je wat blessures hebt. Dat kan. Maar het valt op. Daarom benoem ik dit. Ja, heel goed dat je dat al benoemt. En overal is een reden voor te bedenken, denk ik. Wat mij daarnaast opviel en zal ik stoppen. Is, althans voorlopig, is dat onze Kevin Peppels uit Enter, van Enter vooruit, een jaar of 4, dacht ik uit mijn hoofd gezegd, geleden vertrokken naar Roda Raalte. Inmiddels 10 van de 21 goals van Roda Raalte heeft gemaakt. Opvallend. Vind ik heel, heel knap trouwens. Tot zover. Een goede jongen. Ja, hij is ook een goede voetballer, denk ik. Ik was een keer bij Enter vooruit speelde hij nog. Was ik met Jan van Staar, waren we kijken. Maar ik weet alleen niet waarom we daar waren. En toen dacht iedereen van, Jan van Staar is aan het kijken voor Dato. Maar dan ging hij vervolgens later wel naartoe, geloof ik. Is hij daar ook geweest? Dato of naar SVZW ging hij eerst. Toch, Peppels? Volgens mij ging hij gewoon naar Roda Raalte toe. Of Roda Raalte. Maar goed, die hadden ook belangstelling voor hem. Die is van, volgens mij heeft Laurens Knippenborg hem toen opgehaald. Samen met nog eentje van Enter Vrij. Die helaas niet meer voetbalt daar op het middenveld. Ja. Hoe heet hij nou? Pultrum. Pultrum, goeie speler. Het probleem met screen voetbal niet meer. Jammer. Wat ik nog vergat is dat Sparta verlies van PH. Maar goed, ik geef het stokje nu door. Hebben we gezien. Ja, ik had 2 dingetjes, jongens. Dat is Lennart Dilling, de middenvelder van Vorgido. Is dat de zoon van? Ja, zoon van Channing Dilling. 125 goals in circa 350 wedstrijden. Hij is bezig met zijn 15e seizoen. Dus dat is een mooi gemiddelde voor middenvelden. Dus uitstekend gedaan. En wat wel leuk is, die assistenttrainer Eusebio, die zat nog in de eetjes toen hij in het eerste speelde. Dus dat vind ik wel mooi. Vind ik wel grappig. Sorry Rick, 15e seizoen, hoeveel wedstrijden zeg je? Hij heeft circa 350 wedstrijden. 305, Oké. Dat is een behoorlijk aantal. Zeker. Nou, en bij Bomboys zijn 4 leden van verdiensten gepresenteerd op de algemene ledenvergadering. Ik weet er alles van. Ja, zat Bos er ook bij toevallig? Nee, Gerard Bos stond er niet bij. Dat verbaast mij ook een beetje. Maar waarom noem je me nou ineens bij mijn achternaam dan? Ik bedoel, Gerard. Mijn oma zei altijd, als mensen je bij je achternaam gaan noemen terwijl ze je goed kennen, dan wel meneer tegen je zeggen, moet je oppassen. Ik heb ze wel. Dus ik ben nou wel heel alert. Volgens mij ben je al lid van verdiensten, toch? Ik ben helemaal geen lid van verdiensten. Maar oh. Nee. Rick die was toch daar. Ik kan wel merken dat de wintertijd hier gaat. Wil ik ze even noemen, jongens? Ja, dan weten we ook wie het zijn, want ik vind het een beetje vervelend. Hè? Leon Tervoorde, die kennen we ook allemaal natuurlijk. Leon Tervoorde. Leon nog? Ja. René Koppelman,
Henny Koning en Wim Roetenberg. Die zijn het. De oud-wethouder Gerard. Ja, en de vader van Pieter Jan. Pieter Jan. Yes. Ja. Nou, dat was het. En alle vier dik verdiend. Dan wil ik daar even aan toevoegen. Mooi. Dennis, heb jij nog iets wat je hebt meegemaakt in het amateurvoetbal? Ik heb niet veel in het amateurvoetbal gezien. Ik heb wel een beetje naar de standen gekeken. Ik ben altijd wel benieuwd hoe dat een beetje in die top ook eraan toe gaat. Hè? Met spelers van buitenaf en ook dat wat lager ook, weet je wel. Dat is nu, vind ik altijd wel mooi. Dat ploegen die eigenlijk afvallers van BVO's hebben, weer tegen BVO's tweede helft al moeten spelen. Sparta Rotterdam zag ik nog voorbij komen. Ja, die vloer volgens mij weer behoorlijk dik. Met oudspelers erin bij de tegenstander. Maar iets anders in het betaald voetbal wel. Misschien mag dat ook. Die eigen doelpunten. Volgens mij worden die in het amateurvoetbal niet gemaakt, zulke fouten. Benita. Zo. Jij zat er trouwens goed in. Ik zag het nu bij Twente. Nee, maar volgens mij schiet ze die bal gewoon naar voren. En nu is het... niet normaal. Ze kijken niet. En een bal gaat gewoon... Ja, het is heel ongelukkig, maar... Ik vond die van Heracles, maar die van Groningen dan. Bakuna. Ja. Bakuna. Ook. Dat is toch wat je graag. Strak in, hè? Voetbal to improve. Ja. Nee, het is echt... Ik denk dat hij met de buitenkant weg wil knallen, maar... Ja, maar het is wel bizar. Ja, dat was het. En die verdediger van Sparta, Rijt. Ja. Nou, het is toch, zijn toch in korte tijd dat je dat soort doelpunten langs ziet komen. Dan denk ik wel van, oké, heb ik in mijn trainingscarrière ooit zo'n doelpunt zelf met mijn eigen team gemaakt of zo? Ik denk nee. En ook niet gezien bij de tegenstander. Zijn er niet veel geweest? Hoe komt het omdat we ten koste van alles willen opbouwen in ons land? Ja, ik heb die discussie in een eerder podcast wel gehoord van jou. Ja. En Paul van Leeuwen zat hier, dus ik denk, ga ik ook even luisteren. Ja. Die heeft ook wel een eigen mening, hè, over hoe dat... Hoe er opgebouwd moet worden of niet. En waarom een keeper in het doel staat. Ja, maar een doelverdediger. Maar, hè? Ja, maar dit was... Het kost wat kost op wil bouwen. Had zoveel tijd en ruimte. Dus, maar dit is volgens mij wat tegenwoordig een heel heet punt is. Is kijkgedrag. Ja. Zie je, kijk je of ga je er vanuit dat. En dan komt de discussie los. Van wie is die fout nou? Is dat nou de speler die de bal paast? Of staat de keeper verkeerd? Nou, daar kunnen de geleerden zich over uitspreken. Ja, maar die goal van die eigen goal van Groningen had niks meer ophoud te maken. Dennis, dat was gewoon paniek. Ik weet niet wat hij had. Ja, paniek. Ja, dat klopt. Ja, toch? Ja, hij wou die bal buitenkant wegtrappen, denk ik. Ja. Maar Benita zijn afgelopen gewoon een blackout. Over kijkgedrag wil ik straks ook nog even jouw advies hebben. Ik zag het op je lijst staan, daarom heb ik het nu vast genoemd. Dennis. Nou ja, dan Paul heeft al hele grote letters. Heb ik dat in ieder geval als eerste zo... ik lees een beetje... Hele grote letters heeft ik heb een heleboel dingen opgeschreven, ook over jou, Dennis. Ja, dat heb ik gezien. Nou, maar omdat hij zo'n lang verhaal had, kon ik mijn eigen tijd lezen. Neem me niet kwalijk. Heeft u een hele map bij? Dat is niet oninteressant, hè? Maar, ik schrijf alles op en ik kan dingen weer zoeken. Ik vind het heel erg knap, Bert. Je wil van mij ook nog wat horen. Nou, ik hou het heel kort, want het gras is alweer weggemaaid. Maar ik voeg aan toe, Heino 1 en Heino 2. Dat is hem. Go Ahead 1, Go Ahead 2 Kampen. Go Ahead Kampen zijn allebei dus door met hun beide standaard of met een selectieteams. Dat vind ik knap werk. Maar Go Ahead, Paul, even serieus. Go Ahead Kampen, hè? Ja, nee, Go Ahead Kampen. Maar die heeft een competitiewedstrijd ingehaald. Of heb ik daar nog mis? Die hebben ook een competitiewedstrijd ingehaald. Was dat niet het afgelopen weekend of was dat door de week? Die hebben volgens mij... Maar was dat ook maar weer? Dat ze na 8 minuten werd die wedstrijd gestart? Dat is Dize geweest. Dize West van Marino Promes. Is hij daar trainer? Maar die beide clubs die hebben twee elftallen nog steeds in de amateurbeker. Klopt. Heb jij Juventa ook genoemd? Heb ik genoemd wel. Die, die hebben ook een knap prestatie geleverd. Die winnen van Oranje Nassau. Dat was mijn weekend. Voor wat betreft opvallende dingen, Bert. Oké. Had je nog meer? Had je normaal gesproken nog wel meer gehad? Ik heb hier allemaal dingen aangekruist die jij net genoemd hebt. Ja, dat hadden we moeten voorbespreken. Dat zei ik je al net. Maar goed, doe maar. Goed. Neem maar even over, Bert. Nee, dat maakt niet uit. Dennis, hoe kijk jij naar het amateurtrainersgilde? Hoe kijk ik daarnaar? Ik denk dat wij best veel talent hebben in Nederland op alle verschillende niveaus. Daarom zei ik al, ik luister jullie podcast al eens en dan hoor je de trainers ook wel of teams voorbij komen. In het bekervoetbal krijgen we dat nu weer, hè? Dat, wat altijd heel leuk is. Maar ik denk dat, dat wij echt heel veel goede trainers hebben en dat wij ook vooral die trainers de kans moeten durven geven. En nu hoor ik het Gene Muiden bijvoorbeeld, gaat dan even niet goed. Het is altijd heel makkelijk om daar gelijk de trainer te zeggen van ja, het ligt aan de trainer. Vaak worden net ook al dingen waar het aan zou kunnen liggen. Nou, zeg het maar, hè, wij zitten daar ook niet intern. Dus ik denk als je dat doet, dat wij
een combinatie met de opleiding en de trainers die je hebt. En je geeft ze de kans. En vooral, Paul bijvoorbeeld, die zegt, ja, ik wil wel zo'n voetbal tot je proef. Je bent van harte welkom, uiteraard. Maar ik denk dat we hem zelfs als gastspreker heel goed kunnen gebruiken met alle ervaring. Maar dat soort mensen heb je wel nodig om, als het op een wat hoger niveau komt, waar meer druk omheen zit, dat ze even een klankbord hebben. En ik denk dat dat te weinig gebeurt in het amateurvoetbal ook. En helemaal bij de talentvolle trainers die ook hoger willen en ook al vaak jong misschien wel de kans krijgen, als assistent doorgaan of wat dan ook. Ik denk als je dat doet en we ook meer openstaan voor elkaar, wat wij met voetbal toen proberen, dan deel nou eens dingen met elkaar. Ik kan jou toch niet kopiëren. Ja, kan wel, maar dan daar hou ik niet lang vol, denk ik. Heb ik jullie ook al een keer ergens horen zeggen, volgens mij, van je moet doen wie jij bent. Dus ja, ik denk dat wij echt wel veel talent hebben. Zijn er trainers die jou verrast hebben tot nu toe? Trainers die mij verrast hebben? Nou, kijk, ik vind Chris de Graaf bij Spakenburg bijvoorbeeld. Ik heb helemaal aan het begin, dat was die assistent van John de Wolf. Deed de toelating UEFA toen nog. Mm-hmm. Nu zijn al die benamingen anders geworden. Hè? Maar, en de eerste keer haalde hij het niet. En nou, met hem, dan bieden we wel aan van oké, luister, het is heel makkelijk om te zeggen van, het voldoet niet aan de criteria, maar wat doe je daarna? En een stukje nazorg, heel veel mensen weten dat niet, maar dat gebeurt ook binnen de KNVB. Van luister, neem nou dat en dat en dat mee en over een half jaar, als je het wil, gaan we zitten, kijken van wat heb je tot nu toe gedaan en wat is handig om nog te gaan doen om vervolgens, als je het weer wil, de kans groter te maken dat je toegelaten wordt. Maar even tussendoor, Dennis. Hij haalde het niet, zei je. Bedoel je ermee te zeggen, hij zat wel op de cursus, maar... Nee, hij werd niet toegelaten. Sorry, niet toegelaten. Nee, toelatingsgesprek. Nee, ja. Okay. Maar als je dan kijkt hoe hij zich dan in het... Dan ben ik, hij heeft een gigantisch bedrijf wat hij runt. Mm-hmm. Samen met zijn assistent nu, echt geweldig. Ik ben bij hem geweest daar. Als je kijkt hoe die jongen zich, hoe die dat neerzet en hoe die zich ontwikkeld heeft en wat hij allemaal doet. Want wij zijn daar met die masterclass ook geweest. En Chris de Graaf was een van de sprekers. Ja, dat is gewoon zo goed. Weet je? Maar wel op zijn manier. En het past bij die club. En ja, dus dat valt mij wel op. Dat je, wat ik dan een beetje volg, die klasse. Dat hij dat aan al langere tijd zo doet. Heb je het over de voetbalinhoud of over de organisatie of beide? Alles. Het zijn we stappen er nu heel makkelijk overheen vaak. Maar dat zijn hele, hele grote clubs met heel veel belangen. En als je daar de lijstjes nakijkt, wie daar al vrij snel ontslagen werden, noem maar op, als trainers. Het is zeker geen... Het is een BVO in feite. Ja, maar die jongen die woont ook nog daar. Dus ja. Nou, ga er maar aan staan. Ja. We hebben rood en blauw. Dus dat is één van de trainers. Zijn er nog Erik Sandstra, hoor ik ook al een keer ergens. Weet je, doet het ook hartstikke goed. Gaat nu misschien, gaat een hele mooie wedstrijd tegemoet. Maar zo zijn er zoveel die, waarvan ik denk van oké, ze vallen misschien op omdat ze resultaat halen en op een niveau trainen. Maar ik denk dat daaronder, ook als assistenten, als ze zichzelf de tijd geven, dat je veel, veel meer talent klaar kan stolen. Want jij bent heel laag begonnen. Je bent bij Leemelen begonnen als trainer. Maar Kronschuiten, dacht ik. Nee, Leemelen. Ja, daar speelde ik zelf nog. Ja, maar heel veel trainers hebben dat geduld niet meer. Want die willen meteen, ik wil een tweede klasse, eerste klasse. En die slaan dat belangrijkste, slaan ze in mijn ogen heel vaak over. Ja, ik herken dat. Weet je, dat is zo'n geweldige tijd geweest. Ook al goed. Dan moet je alles zelf doen. Ik heb daar frikandellen zitten bakken na een wedstrijd. Omdat het gewoon zo druk was. En ze hadden geen personeel. Maar ik zei, nou ja, dat hoop ik jullie wel. Of een vrijwilligersavond. Dit was mijn eerste club. Ik denk, hoe kan het nou op een vrijwilligersavond dat de vrijwilligers achter de bar staan? Ik zei, maar dat kan niet. Ik heb tegen mijn vrouw gezegd, van we moesten nog gesminkt ook nog, weet ik wat allemaal. Nou, misschien luisteren ze wel, maar dat weet ik niet. Maar nam ze me niet in dank af. Want dan moet ik een afro en een grote pruiken op. Maar vanaf dat moment die mensen waarderen, dat is zo geweldig. Dat is niet meer als normaal. Dat is heel herkenbaar. Ik heb, maar dat heb ik al eerder gezegd, ik ben begonnen in de onderbond. Tweede klas TVB. Ze hadden geen A-elftal. Maar wel een eerste elftal en een tweede elftal. En er zaten ook jonge spelers voor de A1, maar ze konden geen elftal vormen. Die heb ik meer laten trainen. Er zijn allemaal jongens geworden die 2 jaar later allemaal eerste elftal speler werden. Ze gingen van de tweede klas TVB door naar de derde klas KNVB. Ja, ze hadden te weinig ballen. Maar goed, ik dacht van, nou, dan koop ik ze zelf maar. Dus ik reed in mijn autootje en ik had in die achterbak, daar zaten altijd een net met ballen in, voor het geval dat. We trainden elke keer met 2 lichtmasten. Die stonden naast elkaar, dus ik moest altijd naar het licht toe trainen, want anders liep je in de schaduw. Ja, dat had ik beter voor elkaar dan. Maar als ik dan zie, als je succes hebt, en we kregen wat succes, dan
komen daar dingen los. En zo'n club gaat groeien en nou, was gewoon een prachtige maar club. Maar is het voor jou ook een goede leerschool geweest om aan de ladder te beginnen? En niet heel erg hoog in te stappen? Ik had één keer een incident. Ik vergeet het nooit meer weer. Maar dat deed de deur open wat het betekent amateurvoetbal op het laagste niveau. Ik had een speler die werkte in een ploeg. En die moest ook in het weekend wel eens werken. En dan had hij avondploeg en dan kwam hij zaterdagsmorgens of zondagsmorgens om 6 uur thuis. Ging hij slapen en dan was hij om 2:30 bij de wedstrijd aanwezig als hij om 2:30 begon. Maar de wedstrijd was afgelast en ik had gezegd, dan gaan we trainen. Dat was toen nog. Wordt afgelast, je had ook geen kunstgrasvelden, maar dan ging je trainen. En we waren aan het trainen en op een gegeven moment zie ik hem binnensluipen in de kantine. Ik denk, hey, geen tas bij zich. En hij gaat voor het raam zitten en heeft een glas bier en een lekkere dikke gehaktbal voor het raam. En hij zit zo te peuzelen en wat te drinken. Nou ja, ik was toen nog vreselijk fanatiek, dus ik loop stuitte die de kantine binnen. Ik zeg, grote vriend, zou jij niet eens even gaan trainen dan? Toen zegt hij, trainer Paul, luister eens even. Ik kom net uit mijn nachtploeg, jongen. En de wedstrijd gaat niet door. En ik denk dat ik mijn rust maar eens ga pakken. En toen dacht ik van, vrek, zo zit het leven in elkaar. Ja, maar wat jij nu zegt, Paul, hè, en dat sluit denk ik ook wel een klein beetje aan met wat Dennis net aangaf. Jullie zijn allebei hoog getraind. Dat neem je toch ook mee? Dat vergeet je toch ook nooit? En dan relativeer je toch ook heel veel dingen. Zelfs absoluut. Op het hoogste niveau. Want ook op het hoogste niveau worden toch frikandellen gebakken. En dan moet je af en toe ook eens weten dat die mensen daar voor jullie allemaal staan. Ik heb er altijd doorgetrokken ook. Hè? Precies. Ik heb altijd die vrijwilligerszaal, zei ik tegen de select. Maar toen deed ik, daar betekent mijn vrouw en de vrouw van de leider. Maar toen zei ik, wacht eens even, we gaan spelers, spelers worden betaald op hoog niveau. Juist. Dit is het enige moment dat jullie kunnen zeggen van, hey, en ik zei ook altijd tegen de vrijwilligers, gewoon blijven zitten, steek je hand maar in de lucht en laat me lopen die gasten. Dennis, jullie het hele jaar. Bij HSC 21 is het gebruikelijk dat de vrijwilligersavond voor alle mensen van HSC 21, dat de selectiespelers en de staf de bediening verzorgt. Ja. Van voor naar achter. En zo hoort het ook. En zo hoort het ook. En zo hoort het ook. Waar heb jij als trainer de mooiste periode beleefd als amateurtrainer? Ja, ik heb overal mooie dingen meegemaakt. Dus echt. Maar ik wil nog even terugkomen op wat ik geleerd heb bij Lemelen. Ook over het boerenbedrijf. Jij vertelt zo'n akkefietje of wat dan ook. Maar ik deed de bespreking. En toen begon ik net als trainer. Had ik al 2 A4'tjes voorgeschreven met wat ik allemaal ging vertellen. Als ik dat nu over terugdenk, denk ik. Wat heb ik? Ik heb medelijden met die spelers allemaal. Maar goed, dat is heel lang geleden. Maar ze luisterden allemaal wel. Maar achteraf, met de kennis die ik nu heb, staken ze er niks van op, denk ik. Maar er werd er op de deur geklopt. Nou, daar zeiden ze van, er ligt een koe aan de grond. Ik zeg, een koe aan de grond? Nou ja, oh sorry, ik moet weg. Dus ging weg, maar weet ik veel. Of de bulle is er. Ik weet niet, weet jij wat dat is? Een bulle is een foxdier. Ja, dus die was er. Dus hij moest, dat moest gebeuren daar. Dus die speler was hij kwijt. Ik kom ook van dorp. Daarom. Dus, jij weet dat. Maar ik wist dat niet. Maar dat zijn wel dingen, een hakselaar. Ja, mijn fout is geweest, ik zei... Hij meldde zich af, een hakselaar, een hakselen. En ik noemde dat hakkelen. Dat als ik er nu nog kom, dan de desbetreffende persoon die zegt nog steeds, heb je nog gehakkeld vandaag of niet? Want het is, ja. Maar weet je, dat zijn dingen die vergeet je wel eens op topniveau. Dan zit toch de druk van het moeten winnen, het presteren, het praten met sponsoren. Ja, dit is dan met spelers en die band is gewoon heel anders. Dus je kunt wel dingen meenemen, maar ik denk ook dat er wel... een hele hoop dingen anders zijn en waar je ook simpelweg geen tijd meer voor hebt met alles wat er nu gebeurt en de social media wat er nu bovenop zit, dat was toen ook een stuk minder. Maar we hebben toch nog op ons appje, gezamenlijk appje, nog de kreet gedeeld van dat je een chemie met je spelers moet hebben. Als je dat niet hebt, kun je het alle anderen gewoon vergeten. Ja, maar dan maakt het niveau ook niet uit. Dat maakt het niveau niet uit. Nee. En dat was de uitspraak over Hansi Flick, die nu bij Barcelona met 4-0 bij Real Madrid wint. Die heeft chemie met zijn spelers. En daardoor verklaren ze ook dat Flick succesvol is bij zijn clubs. Maar hoe krijg je chemie dan? Hoe krijg je chemie? Ja, dat heb je als trainer. Je bent empathisch of je bent het niet. Als je niet empathisch bent, dan word je nooit empathisch. Dus... Nee, je hebt het of je hebt het niet in je vingers. Ja, maar er zit wel een groot verschil. Hè? Kijk, als je het dan hebt over
waar ik ben begonnen met Leemelen. Ik kom als trainer in een club waar een cultuur, hebben jullie het ook al vaak over gehad. En daar zitten de spelers die er zijn. Ja. Dat zijn gewoon spelers die zijn in de jeugd begonnen. Die gaan niet weg. En je krijgt alleen een nieuwe speler als iemand in het dorp komt wonen. Of dan gaat de speler weg als hij gaat verhuizen. Vertrokken geen. Ja. Staat er dan bij een nieuw geen. Ja, dat ja, in de krant. Keek je altijd naar. Dat is mooi. Ja. Maar, en dan heb je dus wel. Dan heb je dus wel gewoon. De spelers die, weet je, die kennen de club door en door. Maar in het topniveau, ja, daar krijg je spelers van buitenaf. En die worden al dan niet gehaald door een TC-lid. Want die discussie kunnen jullie misschien ook nog voeren van wie bepaalt dan? Hè? Een coach, een TC-lid, wat, hoe komt een speler in de club? En als je dan chemie moet hebben in het team, nou, dan krijg je de teamstadia. Ja, dan, hè, wanneer doe ik dat en kan ik dat? En natuurlijk is dat ook van wie ben jij als trainer? Heb je dat? Heb je dat niet? Maar de aanleiding voor waar we het nu over hebben. Hè, Bert die stelde de vraag een tijdje geleden van is het niet? Het is niet goed dat trainers beginnen. De trainers gelijk een eerste elftal willen trainen zonder dat ze eigenlijk in de gaten hebben. En of je nou laag niveau, hoog niveau instapt. Zonder dat ze in de gaten hebben wat er allemaal gevraagd wordt van een hoofdtrainer. Ja. Ik bedoel, ik heb zelf altijd het geluk gehad, zeg het dan maar even, dat ik altijd in een eerste elftal heb mogen spelen. Ook op een redelijk niveau. En toen ik begon, werd ik trainer van een tweede elftal. Daar pluk ik. In al die 30 jaar dat ik hoofdtrainer ben geweest, heb ik steeds de vruchten daarvan geplukt. Zodat je ook weet, wat betekent het als speler om die tweede elftal te spelen. Kun je een voorbeeld noemen waar je de vruchten van Kijk, als jij altijd in de eerste elftal hebt gespeeld, ik heb tot mijn 33, 34, 30ste gevoetbald, dan heb je niet in de gaten wat het betekent voor een speler. En ik was altijd basisspeler, dus zeg maar zoals het is, zonder nou arrogant erover te doen. Dus je weet niet wat dat is. Je weet niet wat het is. Je hebt je nooit kunnen verplaatsen in een speler die afvalt, laat staan kunnen verplaatsen in een trainer, want daar hebben we het over, die een tweede elftal traint. Elke week maar weer afwachten welke spelers heb ik tot mijn beschikking. Totdat ik begon als trainer en een 3 of 4 jaar een tweede elftal heb getraind. Toen wist ik wat het betekende als je als hoofdtrainer een speler moet afstaan aan een tweede elftal. En wat dat betekende voor die trainer. Dus ga eerst eens goed met de poten in de klei staan. Moraal van het verhaal een beetje. Voordat je in één keer zo in de diepe gaat springen. Maar dat is de vraag die jij net stelde. Ja, of je moet de keus krijgen. Ik was 22 toen ik begon bij Leemelen. Als hoofdtrainer. En toen ben ik ook veel in de media geweest. Maar elke vraag, eigenlijk de enige vraag die ik kreeg. Hoe kan dat? Jij bent 22, je hebt spelers van 28, 30, 32. Ja. Hoe gaat dat dan? Ja. Maar die club was zo relaxed. Die zeiden gewoon, we halen iemand binnen. Natuurlijk heb je gesprekken, jullie kennen dat allemaal. Wij geloven daarin. En natuurlijk ga je een aantal keer op je bek. En dan denk je zelf ook, oeh, wacht even, dit is niet zo handig. Ik maak nu de opstelling daar bekend dat ik beter niet kunnen doen. Ja. En die mensen die lachen daar gewoon om. Die zeggen, fantastisch gedaan, mooi, ga maar door. Ja, maar jij wist wel hoe het bij zo'n dorpsclub werkte. Hè? Je bakte wel de frikandellen. Je wist wel wat er allemaal speelde. Het is niet zo dat jij zomaar even bij een eerste elftal binnenstapte. Ik denk dat het wel eens zijn, toch? Ja, zeker. Dennis, bij Voetbal To Improve doen jullie ook een sessie met zelfreflectie? En kun je daar iets van vertellen? Want ik heb het gedaan. Ik denk dat jij het zeker ook gedaan hebt. Ik denk dat elke trainer wel een moment heeft dat hij gaat kijken van, goh, hoe heb ik dit nou aangepakt? Hoe had ik het beter kunnen doen? Hè, welke voorbeelden heb ik eigenlijk? En wat vind ik daar zo belangrijk? Kun jij iets aangeven hoe jij jezelf de zelfreflectie hebt gedaan? Zijn er dingen? Want onze trainers willen dit ook graag horen van jou. Maar heb je het over lange termijn, korte termijn? Kijk, volgens mij, waar ik nu sta en waar ik over een jaar wil staan. Of over 3 jaar wil staan. De korte, middelkorte termijn. Ja, kijk, als je het over trainerschap hebt. Kijk, ik vind dat je, en dan hebben we het even terug naar die jonge trainer. Een jonge trainer zou in mijn ogen best op eerste klas of hoofdklasniveau kunnen gaan werken. Maar zet daar een ervaren iemand neer die hem, en als je het over reflecteren hebt, de spiegel voor moet houden van luisteren. Vanuit mijn ervaring heb ik dit en dat meegemaakt. Het is aan jou, maar. En je loopt tegen dingen aan die je als jonge trainer nooit mee hebt gemaakt. Dus ik vind, als je reflecteert, dat is eigenlijk moet je, dat zei ik net al een beetje, ik vind dat de trainer is de kapstok. Ja. Jij bent gewoon de kapstok en hoe hoger je komt, kun je een stap over je heen gaan verzamelen. Om je heen gaan verzamelen. Bij een lagere club heb je een zittende staf vaak. Gewoon deze, we hebben hier een teammanager, die zit hier al 25 jaar. Dus die weet precies hoe het werkt. We hebben een assistent trainer, oud speler. Ja. Wil heel graag. En dat wordt jouw team. En daar ben je volgens mij elke keer over aan het reflecteren. Op korte termijn. Dus alles wat je doet,
is ja, hopen dat je een spiegel voor krijgt. Wat goed is, is goed. Maar nooit tevreden zijn, want het kan misschien nog altijd beter. En wat niet goed is, ja, oké, okay, hoe kunnen we dat veranderen? En daar heb je mensen voor nodig om je heen. Tuurlijk heb jij zelf een idee, maar je hebt zelf ook altijd een blinde vlek van dingen die je niet ziet. Dus dat vind ik op de korte termijn. En als je op de lange termijn kijkt, dus je bent trainer van een eerste elftal en je hebt vorig jaar ben jij bijna kampioen geworden, het jaar erop. Nou, laten we Gene Muid als voorbeeld noemen. Valt er tegen? Ja, kijk, dan moet je ook weten van, doen we dingen anders? Doe ik dingen anders? Hoe is de chemie met de spelers? Benader ik alles hetzelfde? Of zijn, is de groepsdynamiek anders? Maar dat moet je weer samen doen, vind ik. Ja. En dat gaat in, nou, ik noem dat handelingstaal. Je kunt die containerbegrippen kennen we allemaal en die lees je ook overal. Maar daar hebben we niet zoveel aan. Het gaat om, ik ben iets aan het doen. Nou, een wedstrijd bespreken bijvoorbeeld, die is bij mij niet hetzelfde als bij jou. Nee. Maar ja, wat is dan goed en fout? Ja, in mijn ogen bestaat dat niet. Nee. Het gaat om het doel. Het doel is dat ik mijn team voorbereid dat ze voor mij die wedstrijd gaan winnen. Want zij doen het. Dus moeten zij een stukje eigenaarschap hebben. Het gevoel hebben van, dit is van ons. En jij zit als trainer aan de kant om mij te helpen. En als ik dat niet goed doe, dan wil ik dat graag horen. En dat is weer reflecteren. Maar dat neem ik mee als ik in een nieuw seizoen ga beginnen. Van, wat hebben we dit jaar nog goed gedaan, niet goed gedaan? Wat kunnen we beter doen? Wat vinden jullie fijn? Wat vinden jullie niet fijn? Nou, zo gaat het door. Dus eigenlijk is het een continu proces, vind ik, als je het goed wil doen. En volgens mij een sleutelwoord waar trainers heel veel moeite mee hebben, is je kwetsbaar opstellen. Ja. Er zijn heel veel trainers die dat niet durven. En wat is bedoelt, je bedoelt, ja, sorry Bert. Ja, nee, je mag. Ik wou aan koppelen de vraag van, je bedoelt te zeggen, ook fouten die je maakt als trainer, ook toegeven ja, naar zo'n groep. Ja, nou fouten, kijk, en dan heb je weer, er gebeurt iets. Nou ja, fouten. En dat is niet, ja, nee, maar, ja. Kijk, als je pakt de speler als trainer, pak je ook wel eens een speler aan. Is dat van, god, we hebben afgesproken dat je dat zou doen en je doet het niet. Dan pak je zo iemand aan. Maar jij draait het om, hè, door te zeggen van, waarom zou je als trainer niet eens een keer kwetsbaar opstellen? Dat je een verkeerde beslissing hebt genomen, in welke situatie dan ook. Dat is wat je bedoelt, denk ik. Ja, nou ja, kijk, ik ga altijd in tegen het woord fout. Want ik vind namelijk, iedereen heeft zijn eigen visie en manier van werken. Alleen, wanneer vind je het fout? Op het moment dat je erachter komt dat het niet werkt wat je gedaan hebt. Mm-hmm. Of dat een speler zegt van, ja, leuk hè, je schelt me nou de huid vol, omdat ik een verkeerde paas geef, mm-hmm, terwijl dat mijn intentie is om een goede paas te geven. Juist. Dan kan je dat gewoon zeggen als trainer, ja, luister, dat had ik gewoon niet moeten doen. Nee, maar zo bedoel ik het ook. Ja, dat is niet goed. Ja. Gerard, je kunt bijvoorbeeld de vraag stellen, welke waarheid van mijzelf als coach wil ik eigenlijk niet onder ogen zien? Je bedoelt te zeggen, niet alleen maar vasthouden aan datgene wat jij voor ogen hebt. Los van het feit dat het dan niet goed uitgevoerd wordt. Zo bedoel je dat? Ja. Nou, ik zeg het wat eigenlijk nog sterker durf ik te stellen. Van, wat is iets wat ik doe wat eigenlijk gewoon verrot is? Mm-hmm. Wat niet goed is. Dat is nog een mooi woord dan fout. Ja, wat gewoon niet goed is. Nee. Ja. Nee, maar goed, die kwetsbaarheid. Wat beter, kun je zeggen wat beter kan. Dat is ook zo. Waarom zou je dat niet doen? Kijk, als trainer zijn we maar goed. Gerard, vraag van. Ja. Ja. Nee, ik snap het wel. Als trainer zijn je veroorlooft je veel richting de spelers. Maar waarom de spelers niet naar de trainer toe? We leven nu in 2024. Vroeger was het alleen maar zenden. Maar ik denk dat je juist heel veel moet halen uit de spelersgroep. Eigenaarschap. Dat zegt, spelers moeten het gevoel hebben. Als jij een tactisch plan neerlegt en je zegt, we gaan het zo doen. En spelers denken van, ik weet niet, volgens mij zijn het in de molen aangelopen hier om de hoek. Ja. Dit gaat niet goed komen. Ja, dan gaat het niet goed. Die spelers moeten het doen. En dat krijg je voor elkaar door te zeggen, oké, als jullie denken dat het zo kan, dan heb ik één kanttekening of twee of drie. Maar ja, er zijn ook teams waarbij je zegt, luister, ik geef jullie even geen vrijheid. We gaan het namelijk nu zo doen en daarbinnen. Maar dat is weer het aanvoelen van. Maar Dennis, jij bent zelf verschillende keren kampioen geworden, gepromoveerd. Daar zeggen ze, ik ken iemand die dat dan roept, kampioenen trainen, kampioenenmaker, weet je. Nee. Ja? Jongens, het kampioenschap is altijd een co-productie van de club, van de spelers, van de staf, van het bestuur, van sponsoren, van supporters, van de vrijwilligers, van de trainers. Ja? Helemaal mee eens. Is het moment van instap ook nog belangrijk, of niet? Zeker. Ja, maar kun jij zeggen, ik stap nu in, want dan ga ik succes halen? Je snapt wel wat ik bedoel. Nee, maar, ja, soms heb je bepaalde momenten dat de club een tijdje geen succes heeft gehad en dat jij op nul kan beginnen. Maar soms neem jij het over naar een kampioenschap. Ik bedoel, kijk naar een KHC op dit moment. Heb ik gedaan bij HHC. Ja, dat snap ik, maar werd kampioen en Loons ging weg. Sepp ging weg.
Boeraf stopte ermee, Sander Hopman ging weg. Ja, dus het is, dan kom je weer tot de samenwerking tussen de spelers en de trainer. Maar luister, ik heb ook het geluk gehad, zeg ik dan altijd, hè, met een aantal clubs waar ik getraind heb, dat we aan het eind van de rit op de platte wagen gingen. En ik heb voor mezelf wel eens die groepen die ik toen had, waarmee we succes hadden, die ben ik wel eens nagegaan. En ik haal daar twee goede spelers uit. Maar ik nooit kampioen geworden. Dat kan. En never, ik denk, hoe laag je kop... Wat nou het moraal van mijn opmerking is... en het is allemaal cliché, ik weet het wel. De kwaliteit van je spelers... Dit is een betere cliché kon ik even niet uit de kast trekken. De kwaliteit van je spelers betaalt toch het succes van de trainer. Los van het eigen sausje wat je eroverheen gooit. Ik zie jou lachen, Dennis. Ik vind het wel mooi, wat Gerard, ik gewoon een opmerking maak. Nou, maar zegt dus eigenlijk... als ik er niet gestaan had, de paal had gedaan, waren ze ook gepromoveerd. Toen zei ik, maar dat heb je niet meegekregen, Dennis. Nee, en je gooit je eigen sausje erover. Ja, en wat is het sausje dan? Het sausje die je dan nodig denkt te hebben op dat moment voor de groep die je traint. Ja. Maar ik ga even terug naar de basis en ik herhaal, maar dat doe ik wel vaker. Ik herhaal, als ik dat twee van mijn beste spelers in al die clubs, ja, het klinkt wat arrogant, maar waar we dan kampioen mee geworden zijn, niet had gehad, dan moest het sausje wel heel lekker zijn geweest om alsnog kampioen te worden. Ik denk dat je jezelf dan tekort doet. Kan ik wel even doen. Maar je moet zorgen. Mijn allereerste jaar Excelsior. In Rijssen. Excelsior 31. Toen verscheen er een krantenkop. Eagles Excelsior 31. Rijssen is Eagles 2. Ik weet niet of jullie dat nog weten. Lang geleden. Maar daar had ik Jantje Michels, Peter Schepping, Sjors Brugge, Koenswold. Nou, noem ze maar op. Allemaal. Ja. Wij degradeerden net niet. En echt net niet. En ik denk, wat is dit? Ik ga naar een club. Ik heb alleen maar goede voetballers, echt. En ook geweldige gasten erbij. Ik zit bij een fantastische club. Alles professioneel georganiseerd. En wij degradeerden net niet. Ja, als je het over reflecteren hebt, denk ik, hoe kan dat nou? Daarna hebben we eigenlijk gekeken van, wat hebben we? Wat past bij mij? Wat past bij de club? Enzovoort, enzovoort. Mm-hmm. Tweede jaar, zelfde niveau. Is de selectie, en ook aan de spelers natuurlijk gevraagd, daar ga je ook mee, hebben we de selectie veranderd en werden kampioen. Maar als trainer help jij, volgens mij is dat het, jij hebt de club geholpen om dan te promoveren als je instapt. Dus je helpt en je moet daar zeker wel wat voor doen. Alleen is het heel fijn dat je een selectie hebt met spelers die de bal heel goed naar de goede kleur kunnen spelen. Ja, goed. Het was ook een beetje te extreem uitgedrukt misschien. Maar je snapt wel een klein beetje wat ik bedoel. Hè? Als je, met alle respect, als jij 15 spelers in je selectie hebt en 12 daarvan krijgen de bal niet. 8 van de 10 keer naar dezelfde kleur, word je geen kampioen. Nee, maar dan doen ze waarschijnlijk ook geen trainerswissel. Als een club een mag je hopen, hè? Ik zeg niet dat ik ken al die gedachten niet, maar je gaat niet zomaar een trainer. Nee. Ik snap heel goed wat je bedoelt, maar Paul die heeft het over kampioenen maken. Nou ja, goed, weet je, die titel krijg je dan op het moment dat je een paar keer aan de goede kant hebt gestaan. Ja. Ik trek hier een vergelijking. Ik weet nog dat Mark Dijkstra die passeert hier regelmatig. Misschien ken je ja, niet. Ja, zeker. Mark is nu trainer van UD Weerselo, is 7, misschien wel 8 jaar lang trainer van Hector in Goor geweest. Heeft volgens mij in die periode Hector 7 of 8 jaar behoed voor degradatie. Ja. Misschien is dat wel een veel betere prestatie als een trainer die kampioen wordt met een groep waar de kwaliteit veel hoger is. Zeker. Dat is eigenlijk een beetje wat ik bedoel. Maar kampioen blijft hangen bij iedereen. Weet je, dat is wat zichtbaar is. Ja. Ik bedoel, zo werkt het in de sport. Niet alleen in het voetbal. Dat is overal zo. Ja. Nemen clubs vaak wel de juiste trainer? Nee, maar wat is dan de juiste trainer? Nou, mag ik dan een andere vraag stellen? Doen clubs wel aan scouting, bedoel ik? Dat bedoel ik ook niet. Maar dat is precies wat ik zeg. Kijk, als jij een... dat heb je bij de kleinere clubs meer... als bij de clubs die bovenin top amateurvoetbal zitten. We hebben allemaal... De best betaalde trainers zitten bij de hoogste jeugd. Dat is gelukkig al een stuk aan terugdraaien, zo begreep. Maar eigenlijk is het heel belangrijk ook dat we aan de onderkant goed opleiden. Maar ook de trainers. Ik weet dat bij mij, toen ik naar... Ik weet niet welke club het was, maar dat ze bij mij een training hebben gekeken. Volgens mij van Berkum. Voordat ik naar Berkum ging, zijn ze bij mij op het veld geweest... om te kijken hoe ik een training gaf. En dat vond ik wel heel goed. Maar die konden mij dat namelijk ook precies vertellen toen ik daar op gesprek ging. Want ik vroeg natuurlijk, waarom bellen jullie mij? En als dan... een aantal argumenten komen van ik zeg van wow. En dat geldt misschien andersom ook dat jij wat van een club weet.
ja, dan matcht dat veel sneller. Ja, dus, en dan kom ik weer op de persoonlijkheid. En dat is echt iets van nu, vind ik, met alles wat er omheen zit. Niet elke trainer past bij elke club. Nee. En dat heeft te maken met de clubcultuur. Ook niet, nee, daarom. Nee. Maar waar kom je vandaan? Dat was altijd al, hè? Zeker. Ja. Dat was altijd al. Ja. Zeker. En dat, zeker. En dat is volgens mij ook heel logisch. En je mag ook blij zijn dat elk mens anders is en elke trainer het op een andere manier doet. Maar we hebben wel allemaal hetzelfde doel. Maar word jij bijvoorbeeld, of Roland ter Berge, via jouw bedrijf vaak benaderd door clubs van, joh, we zoeken een trainer die moet aan dit en dat profiel voldoen? Maar ook met na de UEFA Pro, ook een andere naam nu, ook regelmatig. Daar heb je natuurlijk de gasten die we opleiden voor om werkzaam te zijn in betaald voetbal als hoofdtrainer. Dat is het einddoel. He, daarvoor stromen ze uit. Wordt er ook gebeld. Maar dan is nu steeds meer de vraag, oké, wat is dat voor een persoon? En wat denk jij, past die bij de club of niet? He, en dan bellen ze vaak degene die ook een club kent. Maar ook trainers zeggen, ik zoek nog een assistent. En hebben jullie een goede assistent, of in Pro of bij UEFA A? Oké, en dan is de eerste vraag, waar moet hij aan voldoen? Wat voor een persoon moet het zijn en wat wordt zijn takenpakket? Wordt het de veldtrainer? Wordt het een, nou, weer iemand die dan een beetje op de achtergrond moet blijven? Enzovoort, enzovoort. Dat gebeurt wel steeds meer, maar nog veel te weinig. Ja. Dat, mooi. Dat is het. Zo moet het ook. Ja. Je moet inderdaad scouten. Ga naar een training kijken. En niet één keer, maar doe drie keer. Ga kijken hoe die zich gedraagt. Hoe je een training verzorgt. Hoe de wisselwerking is. Dan krijg je een beeld. Maar dan moet de TC uit de stoel, moeten ze actief worden. Moeten ze weten wat voor vlees ze in de kuip halen. Goed voorbereid zijn op gesprekken. Daar is de trainer ook altijd. Dus, en dan kun je kijken van, passen we bij elkaar. Maar je kan ook een bureau zoals we Dennis en Roland hebben in de arm nemen en vragen. Geen bureau, hè? Bureau is wel een heel groot woord, hè? Nee, maar... Volgens mij krijg je nog een gratis sessie aangeboden binnenkort. Ik vind het wel even leuk. Jij noemt TC, hè? Ik heb altijd keurig betaald. De technische commissie bedoel ik, hè? Ja, maar wie zit er dan in de technische commissie? Ja. Dus nu draai ik het even om. Dus iemand van de technische commissie is eigenlijk het uithangbord van de club. Want die stelt de trainer aan. Die uiteindelijk de club moet helpen om te presteren, laat ik het zo even zeggen. Wie stelt dan die trainer aan en wat zijn dan de competenties van zo iemand? Zo iemand, die TC-lid bedoel je? TC-lid, die dus de trainer aanstelt. Ja, daar heb ik vaak hele grote vraagtekens bij. Dat hebben wij vorig jaar nog gehad in de affaire met Staphorst en Joram Hendricks. Ja, die hebben het huiswerk niet goed gedaan. Die hebben hun huiswerk gewoon niet goed gedaan. Je past bij een club en het kan voorkomen dat je soms niet bij een club past. Dat is één. Twee, ik denk dat Joram best wel bij Staphorst had kunnen passen als ze ook de selectie op peil hadden gehad. Maar die TC haalt een trainer binnen, maar vergeet dan dat de selectie op peil gebracht moet worden. Nou, dan krijg je dus dat het niet lekker loopt. En dan komen ze er ineens achter. Ja, we kappen ermee. Ja, maar dat bedoel ik dus. En nu in betaalde voetbal, technisch directeuren. Opleiding is niet echt een opleiding, maar dat is ook met deze reden. Maar dan op betaald voetbal. Van luister, want daar is namelijk het meeste verloop. Die zijn nog sneller weg vaker dan het trainen. Ja, jouw oud assistent doet het nu, hè, Jack? Ja, bij de amateurclub, ja. Ja, daar kan hij lopend heen, geloof ik, maar wel. Is ook maar goed doet, ook dan dat... Nee, maar dat doet... En dat vind ik hartstikke mooi aan Jack bijvoorbeeld. Is ook zo'n voorbeeld. Die denkt, oké, is dat wat voor mij? Is niet wat voor mij? Die zegt niet gelijk, ik doe het alleen bij een BVO als die mij bellen. Die gaat gewoon naar een amateurclub. Zijn club die kan helpen. Maar, en dat is eigenlijk hetzelfde met een trainer die... niet gelijk bovenin hoeft te beginnen, maar ook bij een tweede elftal of waar dan ook kan beginnen. Maar, ga het eerst maar ervaren. Dennis, kan een trainer die op hoog niveau heeft gewerkt, dan geen club heeft, die kan toch ook best een stap terug gaan? Natuurlijk. Maar waarom doen ze het niet dan? Zijn ze dan bang dat ze blijkbaar niet meer de indruk wekken dat ze op hoog niveau willen werken en dat ze dan denken, ja, dan gooi ik mijn eigen glazen in. Want je kunt toch makkelijk op wat lager niveau gaan werken, 1-2 jaar... En dan weer laten zien dat je dus... Maar er zijn er genoeg. Walter Weghorst traint in 5e klasse. Jeroen Kiepman traint 4e klasse. Dat zijn allemaal wel trainers met een aardig hoog diploma. Ja, ik heb het ook nog Kijk, Dwight. Dwight Lodewijk is toch ook naar VVOG gegaan en weer terug. Jaap Stam. En Dwight is zelfs naar zijn eigen plek geweest. Zijn ook nog. Dus, er zijn er toch meer die gewoon bij de deur zijn. En waarvan ik me afvraag, waarom doe je nou gewoon niet wat? Dat zou je hun moeten vragen wat het is. Maar dan weer blijft... jij bent om als trainer ben jij om de club te helpen. Ja. De club huurt jou in. Jij bent dus bent in dienst van de club. Je bent de vakman. Je bent de vakman die hun helpt, omdat ze die kennis niet hebben. En als jij als persoon niet om kan gaan met wat daar gevraagd wordt, dan kun je beter wegblijven. Geen match. Zullen we even een rondje langs de velden gaan doen? Rick, waar ben jij geweest?
Ik was bij Sparta PH en Elemark BWO. En Sparta PH, dat was heel bijzonder, de openingsfase. Was, na 1 minuut was de glijpartij in de verdediging. En was een dot van de kans van PH. Ja, bekerwedstrijd, ja. Dot van de kans van PH, maar die werd gestopt door de keeper. En in de 2e minuut gaat een speler van Sparta alleen op de keeper af. En toen viel het licht uit. Dus geen doelpunt. Nou, en daarna was het de eerste helft. Die kabbelde voor tot de 20e en de 23e minuut. Toen maakte de keeper 2 foute keuzes. En die speelde de bal zo in de voeten bij de PH-spelers. Dat waren de uitstekend spelende Gerritsen en Lubbers. Die speelden ook uitstekend de eerste helft. En die maakten het fantastisch af. Dus ging PH met 0-2 rusten. En dat was verdiend. Maar het was ook gelijk opgaand. Tweede helft was voor Sparta. Scoorde 2 keer en hadden er nog 3 dotten van kansen. Maar keeper Groenendal die onderscheidde zich van PH. En die vlak voor tijd scoorde Sparta dan de gelijkmaker. Nou, en de penalties die waren uiteindelijk voor PH. Dus Tom Beren en Danny Reiners waren de tweede helft bij Sparta de beste mensen. Was een terechte uitschakeling van Sparta? Nou, Sparta verzuimde om te scoren. Okay. Dus, en Sparta had het echt kunnen beslissen. Maar als je het zo bekijkt, ze maken de kansen niet af. Dus dan is het verdiend. En de keeper van PH was echt uitstekend. Groenendal. PH staat bovenaan, hè? Ja, zit in de winning mood. Maar mooi, hè? Na een dramatisch jaar vorig seizoen. Ja. Derde klas, of niet? Derde klas, ja. Ik stem bij jullie in, Paul. Bij Losser toch? Wij zitten bij Losser in, ja. Zaterdag speelt Losser bij PH. Oké. Okay. Ja. Oké. Okay. En dan Elemark. Even raadplegen. Ja, oh sorry. Ja. Dat ga ik zeker doen, maar we hebben sowieso veel vertrouwen in. Zo gaat het vaker, denk ik. Zeker. Goed, Elemark BWO 1-3. Samen met Geerko Holtkamp gekeken. Die was nog oud assistent bij BWO geweest. Die kwam nog even kijken. Geerko is toch de oud Sparta speler? Ja, ook oud Sparta speler. Tennisser, tennisleraar, geloof ik. Die tweede jeugd van Sparta toch ook? Samen met Peter Schulte. Dat heeft hij altijd gedaan. Ja. Onder 17, geloof ik. En was hij met Peter Schulte werkzaam bij BWO? Ja, hij was met Peter Schulte werkzaam. Geerko is echt een icoon bij de club, of niet? Bij Sparta. Bij Sparta. Ja, zeker. Nee, dat is absoluut een icoon. Aardige man. Heel aardig man ook. Ja. En die ging dus ook kijken bij zijn oude ploeg, BWO. En Elemark die had 13 spelers aanwezig, waarvan 8 basisspelers. Oh, zo. Dus dat was pittig en puzzelen voor Lars Weusting te trainen. Waren die een weekendje weg? Of, Van allerlei soort. De herfstvakantie is natuurlijk ook aanstaande nu. Hè. Dus, of hadden ze gedacht dat ze niet door zouden komen in de beker of zo? Ja, ik heb ze niet alle 13. Nee, ik weet niet, er zullen allerlei verschillende oorzaken zijn. Maar het was een hele leuke openingsfase. Na 10 minuten stond het al 1-1. Beide ploegen probeerden ook echt te voetballen. En, maar goed, helaas kwam het niet tot heel veel kansen verder. Dus gebeurde er eigenlijk niet heel veel. Maar na 70 minuten was de koek op bij Elemark. En liep BWO uit naar 1-3. Tering deed niet mee. En ik heb mij zelfs laten vertellen dat hij helemaal niet meer gaat spelen. Want hij zit met zijn werk op zaterdag. Zit met zijn werk, ja, klopt. Dus dat is wel een flinke aderlating als dat het geval is. Maar, ik heb gehoord dat BWO de thuiswedstrijden laat speelt op zaterdag, omdat dan Krijn Tering terug is. Ja. Maar als de tegenpartij vroeger begint, hè, ze moeten uit en om 2:30, dat hij dan niet beschikbaar is. Nee, maar dat zijn verhalen die... Wat doet hij eigenlijk voor werk dan? Hij werkt volgens mij in een zaak, in een keukenstudio's. Oh, oké. Okay. Dacht ik, maar dat weet ik niet. Ja, je hebt gelijk. BWO zit ook bij ons in de pool, hè? Ja, dus je bent goed op de hoogte. Jullie gaan vroeg spelen tegen BWO, denk ik. Ja, precies, dat moet ik zeggen. Nee. Jij mag niet meer raden, Gerard. Dan heeft hij toevallig vrij. Die dag. Dan staat hij in de punt van de aanval. Even, dat weet ik niet. Maar joh, wat maakt het uit, man? Nee, joh. Kom op. Poep in de broek. Ja. Man. Kom op, man. Dat was het. Dat was het wat mij betreft, ja. Ik geef Paul eerst het woord, van anders dan maak ik het gras weer voor zijn voet. Nou, Paul, nou, waar ben je geweest? Dezelfde wedstrijd geweest. Nee, maar dan nog. Ik heb bewust gewacht op jouw antwoord of je naar HSC ging. En jij ging dus... Ben ik ga jij nou maar even je wedstrijden vertellen waar je geweest? Ik ben bij de bekerwinnaar geweest, Kwik 20. Kwik 20 tegen? Vrijdagavond tegen Richtersbleek. En... ik denk dat Kwik had gedacht, we gaan veel gas geven in het begin. Hopen dat we 1-2-0 maken en dan kunnen we hem lekker uitspelen. Want Kwik speelt donderdag aanstaande ASWA thuis voor de Totobeker. Hoe laat spelen ze die wedstrijd eigenlijk? 8 uur? 8 uur, ja. En ze waren volgens mij ook een beetje met de gedachte bij die wedstrijd. Maar het was snel 1-1, heel kort al achter elkaar. En de ruststand was
1-2 voor Richtersbleek. Met twee goals van, je raadt het al, Rick. Wevers of Rikhoff? Easy Wevers. Easy. Onze Easy. Schitterende voetballers. Ja. Toen werd het 3-1 voor Richtersbleek, tweede helft. Toen dacht Erik Azenwinkel, de trainer van Kwik, ik moet nu wel wisselen. Ik moet nu wat jongens die ik eigenlijk rust uit willen geven, die breng ik toch in. Nou, het werd in de 72e minuut 2-3 en vervolgens ook 3-3. En toen was het penalty schieten. En daarin was Kwik de gelukkige. Heeft hij goed gewisseld? Heeft hij goed gewisseld, ja. Kwik was bezig met aanstaande donderdag. En Richtersbleek moet het vertrouwen meenemen van wat ze vrijdag hebben laten zien. Alleen, ja, toen kregen ze alle vrijheid. En Kwik speelde met heel veel diepte in de rug. En dan met Easy en met die Rikhoff. Ja, een paar snelle gastjes. Die kregen alle ruimte om te laten zien wat ze waard waren. Ja. Dan ben ik zaterdag bij de club van onze Dennis geweest. Waar die begonnen is bij Lemelen. Lemelen tegen Des Nijverdal. En dat werd 1-1. Ik had Lemelen afgelopen seizoen ook gezien. En Lemelen had toen, afgelopen jaar, hebben ze het hele jaar bovenaan gestaan, Dennis. Op het eind van de rit ging Sportlust Vroom Zolbert tussenuit. En is Lemelen in de na-competitie in de finale wedstrijd, hebben ze verloren van Marienbergbed. Ah. Ja. Ja, ik moet lachen. Met 4-0. Nee, je mag alles zeggen. Ja. Je kan het gewoon roepen. Maar dat is een inside. Nee, mag wel. Nee, maar dat maakt niet uit. En de wedstrijd tegen Des, ja, 1-1. Ook penalties. En Des was de gelukkige. Ik vond dat Lemelen de zaken goed voor elkaar had. Eerste helft waren ze goed aan het voetballen. En hadden kort na rust 2-0 moeten maken. Dan was het denk ik wel gelopen geweest. Maar Des pakte het laatste half uur op. Ging in iets hoger tempotje spelen. Ging ook wat wisselen. Had ook wat jongens op de banken die rust kregen. En trokken het naar zich toe. Eddie Zwijnenberg is trainer bij Des. Had de zaken tweede helft goed op de rit. En Geert Tichelaar had het 60 minuten goed op de rit. Eddie zit ook al 100 jaar in het vak, toch? Eddie zit ook al 150 jaar in het vak, geloof ik. Ja, die stopt. Ja. Nou, dit is ja. Hebben ze al een opvolger bij Des? Of? Hij heet geen Eddie, maar hij heet Egbert. Oh, Egbert. Maar ze riepen om Egbert Zwijnenberg, trainercoach. Roepnaam Eddie. Ja, dat hebben ze niet gezegd, maar. Oké. Maar hebben ze al een opvolger bij Des? Of? Ik weet niet. Volgens mij hadden ze een sollicitatietermijn die vorige week gesloten is. Dus ik weet niet of jouw sollicitatie ook binnen is gekomen. Ik solliciteer niet. Niet? Nee? Nee. Nou, ik heb gescout. Daar hebben we het over gehad. Hè? Hij is een van de trainers die ze in de gaten houden. Ja, ja, maar goed. Ben je nog in de bestuurskamer geweest na die tijd, Paul, bij Des? Nee, bij Lemelen. Ik ben wel in de kantine geweest, want die hebben ze van de zomer opgeknapt. En dat Lemelen heeft me toch een mooie accommodatie gekregen. Ze zijn nog niet uitgebouwd, geloof ik. Okay. Er komt nog een luifel en een overkapping. Maar het zag er picobello uit. In een klein dorp met een mooie accommodatie. En Lemelen heeft toch heel vaak jonge trainers. Volgens mij heeft Gert-Jan Karsten daar ook begonnen. En Pluim. Ja, genoeg. Maar ik kan iedereen aanraden om bij dat soort clubs. En dit ook Lemelen heeft. Dus, ik bedoel, de spullen goed voor elkaar. Je kan daar gewoon je ding doen, jezelf ontwikkelen. Zonder dat je, wat ik toen straks al zei, het gevoel hebt van, oh god, ik moet elke keer achterom kijken. Dus Gert Tichelaar zit daar nu uit Zwolle. Ja. Volgens mij is daar ook een jonge, talentvolle trainer. Ben je daar getogen, Dennis? Nee. Of niet? Toen ze mij belden, maar dat is eigenlijk heel kort, hè. Ik deed de Kalo toen in Zwolle, de academie. Ja. En dan had ik een klasgenoot en zijn vader zat in de TC bij Lemelen. Zo werkt dat dus. En ik was jeugdtrainer, dus ik dacht, ik wil wel senior trainer worden. Ik kende alleen Lemelen Veld. Ja. En ik kende Lemelen helemaal niet. Ik denk, maar waar ligt dat dan? Dus als je het hebt over dingen van een club weten, ik moet heel eerlijk zijn, dat ik daar de deur open deed en bijna viel over een paar klompen. Want er was van één iemand de gewoonte dat hij gewoon zijn biertje nam, maar gewoon uit de klompen liep. En die liet hij gewoon voor de deur staan, zeg maar, en dan doorlopen. Geweldig. Echt, het bier heb ik wel gezien, maar de klompen die hebben ze niet. Nee, dat is al heel lang geleden ook. Ja. Maar ik kan, als je zo'n kans krijgt, en bij Lemelen ook, dan ik zal me beide handen aangrijpen. Begrijp ik. Ja.
Dat was het, Bert. Oké, okay. En jij, Gerard? Ik ben zaterdag, ben ik, let op, bij het Erik ten Hag toernooi geweest. In Haaksbergen. Hij is ontslagen, hè? Ja, maar het toernooi heet wel zo. Nou ja, goed. Maar... En dat was waar werd het gehouden, Gerard? Dat was bij Bommoys in Haaksbergen, maar dat weet jij wel, Paul. Maar goed, ik zou jou, ik wil het nog wel een keer benoemen. Maar dat was een toernooi voor spelertjes onder de 12. En ja, eigenlijk is dat misschien wel het mooiste om naar te kijken. Ja, absoluut. Ik vond het zo geweldig. Op een groot veld of? Ajax deed mee, PSV deed mee, Borussia Mönchengladbach, AZ. Ja, het is fantastisch. En welke Twentse club? FC Twente, Heracles Academie deed mee, ja. Mooi. Los van het feit dat Ajax voor de tweede achtereenvolgende jaren het toernooi op haar of zijn naam schreef, waren er gewoon een aantal geweldige wedstrijden waren erbij. Met ook een aantal spelertjes waarvan je weet natuurlijk nooit hoe het zich gaat ontwikkelen. Maar ja, je kunt ze met de neus aanwijzen. Spelers die naar alle waarschijnlijkheid, met een zekerheid grenzen de waarschijnlijkheid wel ooit van zich zullen laten horen. Dan moet je nog maar afwachten. Ja. Dat zeg ik. Nou. Ik zeg ook niet definitief. Ik zei met aan zekerheid grenzen de waarschijnlijkheid. Ja. Paul, dat is niet... Nou ja. Maar het is toch wel heel mooi om te zien. Het was fantastisch. Wat een energie, wel op. Sorry. Wat de energie toch allemaal. Maar dat wilde ik vooral ook zeggen. Hè. Kijk, jongens, je laat ze los. Los van het feit dat er natuurlijk wel structuur in zit. Maar dat moet ik wel. Ja. Want ik zie bij geen enkele club waar minder dan 5 mensen aan de kant stonden om te coachen. Dat, is maar wat, dat valt me dan wel weer op. Dat zal ook wel tegenwoordig mode zijn. Maar daar staan er 5 van bereid te coachen. En die staan allemaal 5 meter van elkaar af en iedereen roept wat. Ze hebben ze allemaal een clubkostuum aan of een trainerspak? Nee, maar goed, het ziet er allemaal geweldig uit. Oh, ja. Ik bedoel, en dat moet ook, vind ik. En of je nou Twente heet of Ajax of AZ, dat is wat mij wel opviel. Maar het was gewoon geweldig om naar te kijken. Mooi. Ik ben van daaruit doorgefietst naar, dat is allemaal in mijn woonplaats, naar HSC. Die moest de competitie aantreden tegen DVS 33 uit Ermelo. En, van Joram. Van Joram Hendricks. Ja. En kort samengevat komt het erop neer. De wedstrijd eindigde in 3-3. Nadat HSC 3 keer had voorgestaan. En dan zul je achteraf, als je de wedstrijd niet gezien hebt, denken van ja, dat mag je niet weggeven. Nee, iedereen was heel realistisch in het Haaksbergse kamp. Dat ze eigenlijk dat punt koesterden. Want ja, DVS heeft een surplus aan kwaliteit ten opzichte van HSC. En dat maakt de prestatie van HSC ook des te groter, vind ik. Hè? Want wij zijn ook wel regelmatig bij HSC wezen kijken, Paul, dat ze dat soort wedstrijden gewoon kansloos, maar toch wel vrij gemakkelijk verloren. Nu niet. En wat ik het allermooiste, wat ik wel heel realistisch en ook wel daardoor mooi vond om te horen. Ik sprak na die tijd nog even met Daniel Nijhoff en met Leon van Dijk. Leon is de assistent van Daniel. Zingt hij nog, Leon? Of hij nog zingt? Ja, hij is ook zanger. Hij heeft niet gezongen. Okay. In de kerk zingt hij geloof ik. Nee, hij is een zanger. Nee, maar goed, de realiteit... Hij heeft in de masterclass gezeten bij ons. Ja. Maar de realiteit, en ik heb begrepen dat Leon een hele goede aanvulling is op Daniel. Hè? Ook met, hij houdt zich dan met de beelden en ook alles bezig. Ja. Dat schijnt een gigantische klik te zijn. Maar goed, de realiteitszin is daar hoog. Dat ze, en Daniel liet er ook op tekenen natuurlijk, een zwaar jaar vanochtend. Dat ze een heel zwaar jaar krijgen. Dat ze na IJsselmeervogels uit kansloos eraf gingen met 3-0. En toen ook met de groep besproken hebben van oké, we krijgen een moeilijk seizoen. We hebben een moeilijk seizoen en we zullen ook een moeilijk seizoen blijven krijgen. Wij gaan ons volledig richten op handhaving. Want Daniel is zelf niet van de doelstellingen, maar hij zegt ja, daar moeten we volledig op inzetten. Het aanvallen zijn prima. En ik vind, ja, ze scoren. Ja, ze scoren. Alleen naar verhouding krijgen ze natuurlijk ook, ja, het is allemaal cliché, iets te veel tegen. Maar tegen DVS was dat absoluut geen schande. Want potverdikke jongen, HSC werd de hele tweede helft volledig teruggedrongen op eigen helft. Ze zijn 1 keer voor de goal geweest. Een doelpunt. En ook gelijk doelpunt. Dus kapitein, geweldige mooie goal. Een beetje zo'n dwarrok. Ja, was echt een mooie goal. Holzink ook gescoord, hè? Sorry? Holzink? Ja, die eerste was na 3 minuten al. Ja. Maar wat ik vooral wilde zeggen is, wat mij daarbij opviel, is DVS bleef rustig. Ze kwamen, wat ik zei, 3 keer achter en ze bleven heel rustig. Ondanks een heel goed gegroepeerd HSC die op 30 meter van de goal af verdedigde. En wachten. Mooi om naar te kijken. Goed. En een prima resultaat van HSC. Gisteren
was ik van ik ben een beetje beïnvloed door Rick. Van Vogido, de club van Rick, althans waar zijn zoon speelt, die trad aan in hetzelfde Haaksbergen, waar ik ook woon. En ik dacht, nou, dan ga ik even kijken. Ik heb Rick nog gevraagd, waar moet ik op letten? Waarop hij mij vroeg, let eens op Lars Lepping. En ik stond daar na een half uur. Toen vroeg jij mij nog, valt Lars nog op? Ja. En ik dacht dat die linksback stonden, maar het was niet zo. Hij viel toen niet op. Nee. Totdat ik erop begon te letten in de tweede helft. Met afstand de gevaarlijkste aanvallen. Ik heb daarna nog even met zijn vader, met Arno Lepping gesproken. Wat doet hij eigenlijk? Arno doet op dit moment in de voetballerij weinig. Oh, gaat hij nog weer ergens aan de slag? Wil hij dat nog? Ik heb hem dat niet gevraagd. Oh. Ik heb Arno nog een speler gehad bij Sportclub. Ja. Maar goed, VV Haaksbergen, die als vijfde klasse moesten ze duidelijk afleggen tegen een goede middenmotor in de derde klas, zijnde Vogido. HFC verloren trouwens, hè? Ja, van de treffers hadden ze niet verwacht. Tammerman, dat viel me tegen, hè? 2-3. 2-3. Jij zei nog, de treffers is weer in opkomst. Ja, dat zei ik, maar ik heb wel één gezegd. Ja. Ja. Om het over de toto te hebben. Nu we toch over de toto hebben. Ja, daar sluiten we mee af. Ja. Heb je trouwens die zaag nog gezien van Fatima? Waar onze scheidsrechter Bronsvoort niks meer deed. Ik zeg hem. Dat... Ik wou verdomme nog wat zeggen, maar... Ja, Roda Raalte, denk ik. Nee. Roda Raalte, dat was knap. Knappe prestatie. Achter. Heb ik toch al aangegeven, Peppels. Roda Raalte is in opmars. Ja. Ik vind het knapper hoor. 3-0 achter bij rust. Huppakee. Als die, dat ook zeggen. Nee, 3-1 blijven, dan hebben ze het uitstekend gedaan. Absoluut. Ja. Een klein beetje zwaardigheidje. Ja. Ik stond bij de wedstrijd HC-DVS naast een supporter. Ik had de indruk dat hij iets meer te vertellen had. Van DVS. Ik heb dat niet doorgevraagd hoor. En die deed even een heel klein boekje open over Stef Nijlands. Die speler van hun? Ja. Oud Groningen PSV, hoor. Precies. De zoon van. De zoon van. En die schijnt 8 wedstrijden geschorst te zijn. Die heeft die was niet eens met een beslissing in de wedstrijd tussen DVS en Sportlust, vertelde die beste man. En een kopstootje uitgedeeld. Of bij hem iemand, weet ik voor wat. En toen dacht hij van, ja, dat kan ik ook wel wat terug doen. Die is gaan slaan. En toen kreeg hij 7 wedstrijden schorsing. En toen is hij in beroep gegaan en toen is er nog een wedstrijdje bij opgekomen. Ja. 8 wedstrijden. Ja. En ik heb Stef Nijland vorig jaar toevallig ook was de wedstrijd HSC-DVS gezien. Goede speler zeg. Ik heb eigenlijk nog een vraag aan Dennis. Vond je niet interessant, Paul? Wat ik net vertelde. Stef is echt een goede speler, ja. Ja, zeker. Ik heb nooit echt definitief doorgebroken bij PSV. Ja. Kun jij in 5 zinnen aangeven, Dennis, wat het verschil? Jij bent SVZW getraind bij Excelsior. Wat het verschil is tussen die twee verenigingen op het niveau waarop jij dan getraind hebt? Ja, kijk, SVZW zat ik natuurlijk al veel eerder. Ik ben ook wel een mooi verhaal. Toen ik bij Leemelen was ik 4 jaar. En het laatste jaar, het lukte niet met het promoveren elke keer net bovenaan. En het derde jaar promoveerde ik. 4 jaar dacht ik, oké, dit is de max wat ik met deze ploeg kan halen. En nou, 4 jaar is ook best lang als je daar zit. En ik was 22. Toen kwam de vader van Anne Slot, die trainde Bergentheim. Arend. Daar speelden wij tegen. En die, als je het hebt over scouten van trainers, heeft, ik kende Freddy Nijhoff weer goed, gezegd van nou, misschien weet ik wel een interessante trainer voor jullie. Gebaseerd op wat hij gezien had. Dus daar heb ik mij op topniveau mogen ontwikkelen. En ik heb het geluk gehad, als je het hebt over goede spelers. Ik kwam bij SVZW in de tweede klas. En daar stond een team, dat was gewoon niet normaal. Echt allemaal goede spelers. En voor mij was eerder het probleem, wie zet ik op de bank? En hoe ga ik dat managen? Nou, dat moest ik ook leren, ging ook lang niet altijd goed. En we werden gelijk kampioen. Dus, maar van de tweede klas naar de eerste klas. Ja, toen de hoofdklasse, dus daar heb ik een degradatie meegemaakt. Dus dat was eigenlijk mijn proces bij SVZ2. Maar ook dat je daar voor het eerst in aanmerking komt, of in aanmerking komt met spelers die wat betaald krijgen. Oké, maar hoe hou ik dan de binding met de club? Want ik wil ook niet dat ze met hun tas weglopen. En dus dat heb ik eigenlijk daar geleerd van, dat zit bij mij. Ik vind de clubcultuur belangrijk en het is voetbal, maar eromheen ook van alles. Had je Leemelen meegenomen? Ja, daar heb ik gewoon gezien dat het werkt. Maar dat past ook bij mij, anders zou ik daar zelf ook niet gelukkig van zijn. Dus toen ben ik naar Berkham gegaan, van Berkham naar Excelsior. Ja, en daar had ik dat al in mijn rugzak zitten. Ja. En dan kom je, daar zitten nog meer spelers die betaald werden. Ging volgens mij ook nog een keer tegen SVZW spelen. Dus dat is dan wel altijd weer leuk.
Maar daar had ik natuurlijk met Weile Gerrit Voortman, ja, die dat maar geweldig, want ja, die heeft mij daar naar Excelsior gehaald, ook omdat hij mij gevolgd had. Maar die wist zoveel van spelers af, veel meer dan ik. Dus toen, ja, dan heb ik gezegd, ja Gerrit, luister, je kan het aan mij vragen. Ik heb één Roy Bouk bijvoorbeeld, ja, de fantastische speler die je overal ziet lopen en van Twente en zo'n goede speler. Is nu ook trainer trouwens, vind ik hartstikke mooi om te zien. Doet het ook goed als ik het zo een beetje volg. Ja. En dan langs zie komen. Ja, ja, fantastisch dat soort goede spelers ook in het trainingsvak verder willen gaan. Ja, dus. En bij, misschien bij SVSD, dat weet ik trouwens niet eens meer, zo lang is het geleden. Maar maakt niet uit. Ja, hij in de scouting. SVSD gespeeld, ja, daar heb ik hem bij via Freddy. Dat was. Ja. Maar zo had ik Nick Davina, laat ik die als voorbeeld noemen, bij Excelsior. Is net gestopt of speelt er nog steeds? Ja, maar is net gestopt. Net gestopt. Ja. Zo lang. Die kwam binnen. En ja, weet je, daar moet je dan mee omgaan. Dan heb je zo'n gesprekje met de speler. Maar eigenlijk is die al binnen. En dat heb ik toen moeten managen. Van hoe krijg je nou dan die spelers die er allemaal van buitenaf komen bij elkaar? Ja. Plus dat er, bij Excelsior natuurlijk ook, veel grotere club. Ik vond het toen ook professioneler. Hè. Mm-hmm. Zij weten zelf niet hoe geweldig die accommodaties daar. Ten opzichte van SSOD bedoel je? Ja, nou, hoe dat daar ligt. En weet je, mensen die daar komen zeggen fantastisch. Maar als je vaste mensen spreekt, die denken allemaal van... Dat is toch normaal? Is helemaal niet normaal. Dat is fantastisch. En helemaal met de nieuwe tribune. Dus is weer ook een goede, mooie accommodatie. Ja, met Nari. In mijn tijd zat ik helemaal aan het begin. Oh, ja. Nu is dat geweldig, maar in mijn tijd... Toen kwam ik eerst daar en toen bij Excelsior. Nou, dat lag echt wel een stukje voor. Nu zeker niet meer. Nu heeft SVSD ook goed voor elkaar. Maar ja, zo heb ik me eigenlijk doorontwikkeld. Dus daar was het allemaal net iets meer resultaatgericht bij Excelsior. Okay. En bij SVSD haalden ze een jonge trainer binnen. Ja, dat heb ik aan Freddy te danken. Ja. Zoveel gesprekken mee gehad en noem maar op. Ja. En daar heb ik altijd steun van gehad. Eigenlijk hetzelfde als wat ik bij Leemlaat. Van weet je, ja, ik kan hier gewoon dingen fout doen. Ik hoor het wel. Weet je, we sparren en ik ga door. En daar heb ik het eigenlijk... Daar heb ik eigenlijk de eerste dingen geleerd op semi-professioneel niveau, mag ik dat wel noemen. Dus Leemelen, FCZW, Excelsior, die volgen. Ja, en Berken ben ik, ja, en Berken ben ik ertussen. Ja, daar ben ik uiteindelijk mee gepromoveerd. Wij onderschatten Berken ook een klein beetje eigenlijk. Ja, ook gewoon een goede club. Ja, maar, zeker. Dat vertelt Gert Peter toch ook? Ja. Maar wat van die maatschappelijk doen, genomen, hè? Afgelopen vrijdag, hè? Ja. Maatschappelijk doen ze heel veel. Berken is echt... Maar die doen ook met weinig middelen en dat wordt... Zo goed, in mijn tijd zo goed als niet betaald. De gebroeders van de Meulen. Ja. Die, waarvan ik kreeg nog een appje mee, kon helaas. Mark. Ja. Mark, afgelopen vrijdag. Nou, geweldig. Maar daar zitten heel veel spelers. Het komen ook allemaal uit de regio. Allemaal hard voor de club. Ja. Allemaal spelers daar. Dan willen ze Emmanuel Issa. Heb je ook meegewerkt, hè? Ja, geweldig. Wat geweldige kerel, hè? Ja. Zijn vader ook. Die zet een keer, ik drink af en toe wel een cola vieux. Maar tijdens een wedstrijd zette hij gewoon een fles cola vieux onder mijn stoel neer. Hij zei, je hebt 3 keer gewonnen, dus hier. Ik zei, nou, ik weet niet. Dus ja, maar zijn vader leeft mee. En weet je, die familie, zus ook en zo. Ik dacht dat hij maar een bruiloft was. Ik ben op zijn bruiloft geweest. Nee, dat was voor mij, hè? Oh, nee, ik ben op zijn bruiloft geweest ook. Dat was fantastisch. Nee, maar dat is, ja, het is gewoon. Koolschade, ben je ook nog geweest, toch? Tussendoor, Koolschade. Ja, Paul had over verteld, hè, vorige week. Ja, dat weet ik, dat weet ik. Maar ja, nu zit jij aan tafel. Ja, ik heb dubbel gedaan. Ja. Hij zei SVSW, maar het was Excelsior. En toen heb ik ook de titel, of die prijs gewonnen, trainer van het jaar, weet je. Ja. Maar dat kwam ook daardoor, weet je. Ik zat bij Excelsior, een goede club. Toen ging ik naar Koolschade. Daar heb ik niet ingelezen. Ik ken de club natuurlijk, heb er zelf gespeeld en... Ja, dat is bij mijn achtertuin. Ik denk, ja, dan, en Paul ken ik heel goed, al jarenlang. Ik zei, nou ja, als jij denkt dat ik kan helpen, dan doe ik dat. En dan combineer ik dat. Maar daardoor ben ik wel steeds minder in het onderwijs gaan werken, zeg maar. Omdat je uiteindelijk dan helemaal vol zit. Maar Koolschade is... Deventer heeft, volgens mij ook al overgesproken, zoveel clubs. Het is eigenlijk jammer dat hebben we een paar keer naar En gezorgd, Jos, dan... Heb jij daar een aanbieding van gekregen? Nou, maar dat gebeurt nu gewoon... Ik denk dat... Wij hebben dat gedaan, hè, maar dat gebeurt volgens mij helemaal niet meer. Op dat niveau waar wij trainen, op het hoge niveau. Ja, gezond is zoals het verhaal. We gingen samen in de bus. Ja. Excelsior en AAC naar Schiphol. En ons weekendje gingen we vieren op Creta. Ja. En daar hebben we elkaar... Met twee teams. Met twee teams. Het ging hartstikke leuk. Ja, mooi man. Ja. Gewoon twee maanden op allebei top amateurniveau. Ja. En dan gewoon met elkaar in de bus. Je noemde één naam, Gerrit Voorman. Die wordt tot op de dag van vandaag ontzettend gemist bij Excelsior. Denk ik ook. Die man, had naast zijn werk deed hij zoveel voor voetbal. Dat je denkt van, hoe weet je dat allemaal? Ja. Hij kwam regelmatig bij HSC, maar ook bij Sportclub Enschede. Overal kijken. Ja. Echt geweldig. Maar daar ging ik gewoon...
blind op afbijna. Ja. Want ik denk, gewoon door een dom fietsongeluk om een leven. Zo heb je dat bij elke club. Bij HSC had je Gerrit Vollmer. Ja. Gerrit Voortman. Zit er minder Gerrits? Nee, denk ik niet. Maar elke club heeft zo'n man. Zeker Gerrit Pieters. Volgende weekend is er weer volop competitievoetbal, ook in de lagere regio. Oh, dan gaan we naar de Toto. Ja. Oké. Okay. Ja, dat zijn mooie potjes, Gerard. Je zegt het terecht, hoor. Wat was de uitslag eigenlijk afgelopen Toto? Oh, heb je gewonnen, Paul? Ja, nee, Paul en Bert 4. Maar nog zo voorspelbaar dit. Ik hoop ook hadden we fout dan? Heeft de week wel veel goed, hè? HC Hardenberg heeft ons genekt, hè, Bert? Ja, casino toegang. Maar voor de rest, Bert ook 4. Ik verwacht nu eigenlijk wel een keer 5, jongens. We hebben mooie potjes, jongens. Barbaros Wilhelmina School, Centrum Mandeveen. Ook niet onaardig, hè, dit weekend. Dus, maar ik heb 5 andere, dus daar gaan we. Oldeveste, Staphorst. We beginnen bij Dennis. Dan ga ik voor, ik weet wie er bij Staphorst, voor Staphorst 2. Oldeveste doet het best goed met Steven Wüstenenk, maar ik kies dan toch voor Richard Karrebelt. Staphorst. Ja, Krauter gaat weer scoren. 2. Ik sluit mij daarbij aan. 2 dus. Goed, ik ga voor 2. Hulsense Boys, Vroms Hopse Boys. Vroms Hopse Boys heeft de winter onder. 2. Als je van SCZW kunt winnen, kun je ook van Hulsen winnen. Hulsense Boys, daar spookt het. Noordelijke Hoofddijk. 1. 2-1, dan doe ik 3. Ik 1. Ik zeg 2. Leemleveld, daar hebben we hem, Dennis. Leemleveld, UD Weerslo. Leemleveld, zeker weten. 1. 3. De koploper. En Leemleveld heeft zich wel na het échec tegen Enter hebben ze zich keurig hersteld in die spannende derde klasse. Ik denk 1. UD gaat winnen. Ja. Die gaan ook de eerste periode pakken, denk ik. Denk ik ook. Spokkelijk. Ja, het zonder nog niet, maar die... Nee, maar die komen er wel. 8 wedstrijden. Penteman staat er ook gewoon goed bij, hè, na die zege bij Enter. Ja. Alles staat weer bij elkaar in die klasse. Hey. Zo is het. Spokclub Overwetering Zalandia. Daar gaan we, Paul. Zalandia. 2 dus. Dennis. Nee, dat wordt Overwetering. Ik kom uit Olst, hè. Daar ben ik begonnen, Overwetering. Ja, dat gaat, die moeten we een keer gaan winnen, toch? Je gaat... Ik heb 2. Ja, mooi. Ik heb gisteren Spokclub Overwetering gefloten. Tweede helftal tegen WWNA. Tweede helftal. Ik denk dat het 1 wordt. Overwetering gaat winnen. Ja. Nou, ik denk 3. Het is wel een mooi sportpark trouwens. Zijn ze volop aan het verbouwen. Ja, zeker. En deze trainer zit ook in de masterclass, hè? Hey. Wie? Van Overwetering. Wie is dat? Ja, ik wist zijn naam even uit. En die heeft bij Raalte Christian Veldmaat. Ja. Die heeft bij Raalte ook gezeten. Goeie jongen. Doe potentieel de van top. Nou, dat weet ik niet, maar wel. Die was een keer kwaad op me. Die was een keer kwaad op me. Dat kan ik me voorstellen. Ja, met deze van die voetballen tegen hun. Ik zei, ik ga de poort voor jou niet openzetten. We hebben er nog eentje, jongens. La Première Luctor. Roy Bouk. Ja. Dat is wel een mooi potje trouwens. Ik doe een 3 dan. Een 3. Ik heb nog een 3 gezegd. Ik gooi een 1 er tegenaan. Luktor wint dat. 2. Ruud Ottenhof gaat winnen. Luktor wint dus. Ik denk 3. Nou, dat was hem weer, jongens. Nou, bedankt voor het luisteren. Leuk dat je er was, Dennis. Ja. En Paul, de groeten. Gerard, de groeten. De groeten aan wie? Rick, de groeten. Doe jij ook de groeten? Ik doe allemaal de groeten. Hey, maar jullie moeten eigenlijk zorgen dat je meerdere... Volgens mij wordt er heel veel beluisterd. Tenminste, dat vertel jij mij altijd, Bert. Maar... Nee, maar weet je, als je het hebt over scouten... Als jij... Kijk, ik vind het geweldig, zei ik toen straks al, dat de clubs die normaal niet in een krant staan vaak... Ja, wat mindere, kleinere verslagen bij de ploegen die wat lager spelen. En zo gaat het natuurlijk wat de lezers willen. Maar dat jullie dat allemaal benoemen, als je het hebt over scouten... Al die namen die hier voorbij komen, zowel trainers als spelers. Daar kan een TC zeker weten. Aardig wat werk schelen. Hoor. Dus, mooi compliment. Ik zal goed woordje voor jullie doen. Nou, dit was hem, de podcast. Bedankt voor het luisteren. Tot de volgende week. De Amateurvoetbal Podcast.